zit dan wel weer alles, hè. Eens kijken of... Oh, kijk. Een Goede middag. middag. Hoe is het met O? Goed. Ja. Ja, kom binnen. Ook je wat we even zien. Kennen jullie allebei nog, of alle drie nog, ja. Wacht, kom even binnen. Oh, wacht. Hier, Scooter. Met de scooter. God, ja. Kom maar eens even naar beneden toe, ja. Ik ben net in die dorpsbron, die Zwitserland. Is dit een teken? Ja, dat is een tijdje, ja. Kan je me net gedoucht? Oh, dus niet dat ze de schiet van ons Chris. Kijk, Oh. Vita. Ken je die Hallo. mensen? Dat is van L1. Dat is in Zwitserland, hè. En wie is dat? Dat is mijn dochter. Oh, hallo dochter. Pap, kump even op tv, vindt ze het goed? Goed zo. Mooi. Lottie en dochter nog even aan de mensen toezien, vindt ze Ja, misschien vind leuk? ik leuk, ja. Zeg maar, hallo, ik woon in Zwitserland, zeg maar, Vita. Hallo, ik woon in Zwitserland. Nou, ik hang op, Vita. Ja, Tot vanavond. doei. Hoi, meid. Hoi, hoi. Dat is ook toevallig. Wat een prachtige naam, Vita. Vita, dat is een Griekse naam. Of een Latijnse, nee, Latijnse naam is dat, ja. Dat betekent toch leven, of niet? Ja, dat klopt. Ja, dat klopt, ja. Ja. Dat is mijn Help me nog even, wie had ze met de voornaam ook alweer? metal Han. Han Hendricks. Han Hendricks, Han Hendricks, ja. Dichtbeste man toen, en het is bizar, want de man die toen okterbee was, die komt hier net in zijn uiterke langs. En dan zegt hij, hallo. En ik zeg, ik herkende hem nog, maar ik had de link neergelegd tussen O. Ja, je ziet dan wel, je komt dan wel uit dezelfde stroot. Dat klopt. Ja, het is een andere Min of stroot. meer, min of meer. Ja, zeehogum zo wat. Ja. En ik vond het contrast zo mooi, Han, tussen de vlag van de metalband. Ja. Want dat is toch, hè? Dat is de Dimmu Borgir, ja. Dat is Ja. een metalband, een black metal band, ja. Dat was het enige wat ik herkende. Voor de rest weet ik er helemaal niks van. Je wist niet dat ik er woonde, hè? Nee, absoluut Nee, niet. nee. Dat is toevallig. Op mijn blauwe ogen. Maar het contrast was zo mooi, Han. De vlag aan de ene kant en de tuinkabouters en de lammetjes aan de Ja. andere kant. Dat had mij de fotograaf, die is serie gekomen, hij had mij een keer ook, die komt uit Zevenum. Die deed dat voor het blad van, hoe heet dat, de kalender, de Ja. jaarkalender van Horst en de Maas. En toen kwam de heer en toen belde hij aan, toen zei hij van, maar ik ben dat hier in een andere mens woon. Dan zei hij, maar dat is ja, want dit is eigenlijk een bejaardenwoning, hè. Nou zou ik heel eerlijk zeggen, toen ik den hoofd zoog, dacht ik niet dat Amy zoals Stieg de deur open zou maken. Dus je hebt een beetje geschrokken. Helemaal niet. Nee. Nou, als er iets is wat Stieg niet, denk ik bij mensen, want hij heeft misschien wel een woeste baard en nou ja, er is een... er is wat wopens in de aanbieding. Ja, van, kende je The Walking Dead? Serie. De serie, ja. Ik ken wel The Walking Dead met DAD. Oh, Die dat, t- ja, een t-shirt, ja. Een t-shirt. Ja, dat klopt, ja. Vader achter een kinderwagen, The Walking Dead. Dat klopt, ja. Maar Wat zitten? ik ben ook een fan van de serie. Ik ben fan van, ik heb, als je kijkt, veel dvd's. Wat we doen, inderdaad, we gaan even zitten. Dan Ja. hebben die jongens, vooral cameraman Lust je Mitch, kop koffie? zullen we dat dadelijk doen, als we het Ja, is gesprek goed, achter is de goed. rug hebben. Prima. Want even nog voor de mensen in herinnering te brengen. Dick is eigenlijk een lopend wonder. Ja, dat klopt, ja. Hè? Want we gaan dat verhaal niet nog een keer om vertellen. Maar Dick heeft een enorm zwaar ongeluk gehad. Ja. Wat had je zo, een machine op de Korpersfiets? Of Nee, wat? ik heb een pallet met 800 flessen witte wien op me gekregen. Ja. En door is ze wonderbaarlijk goed uitgekomen. Ja. En wat we dus niet wisten. Oh, kijk! Kijk, mensen, daar staat de Ja, foto! ja, goed bij, ja. Oh, briljant. Mooi, hè? En wat we dus niet wisten, was dat zich zo'n woonkamer erop Noorhils. Ja, dat ben ik toen vergeten. Heb je dat niet verteld toen? Dat weet ik niet Dat weet meer. ik niet meer. Han. Ja, Maar wat is dit met die schepen? die heb ik vroeger gemaakt. Dat ken ik nog niet meer. Die heb ik en daar nog en Titanic daar.
Maar dat kan ze nog nimmer qua fijne motoriek Nee, ik moet de riek niet meer. door die ongeluk. Ja. En door binnen neren met wel omdat het niet goed functioneert. Links of rechts? De rechtse. En dan zeg maar, de linkse arm is voor 95% is tijd, maar daar zit nog niet zo'n plaat bovenin. En die kunnen ze eruit halen, maar ik kon niet eruit halen, daar heb ik geen zin meer in. Het werd toch niet beter, maar dus Hoe gaat het verder? ik mag niet klagen. Nee? Nee, ik mag niet klagen. Wie kunt die dochter, wie kunt Vita trouwens in Zwitserland terecht? Met mijn ex-vrouw. Heb ik toen volgens mij verteld, ja. Ja. Ik ben gescheiden. En de vriend van Katja die had een baan bij de Tesla. En die had een aanbieding gekregen in Zwitserland. En daar heeft hij 2 jaar nagepakt. Oké. Was dat toen ook al, toen we dich de eerste keer ontmoetten? Oké. Ja. Ehm, Die woont er vanaf 2000. Even kijken, hoe laat oud was ze toen? 7, nou is ze er 12. Volgens mij met de 7 jaar zien ze naar Zwitserland gegaan. Vanuit Eindhoven. maar hij is wel een goed contact met Vita. Heel goed, Ja? ja. Maar is dat dan veel FaceTime of ziet je elkaar ook nog met enige Af en toe, ze is met, hoe heet dat, die vakantie is geweest. De meivakantie? Meivakantie is 2 weken hier geweest. Oké. En wat heb je toen gedaan samen? Niet veel. Nee, Gewoon- veel? Nee, echt veel. Ik ben van overal in geweest en allemaal. En ja, ik heb een iPhone voor gekocht, dus heel gelukkig door. Want ik heb de beste nou van de school, dat is mooi, ja. Maar dus, ze moet heel erg goed veel studeren daar op klas. Op de 6e klas zit ze nou. En het is toch anders dan hier in Nederland Ja. wat ze dan kreeg. En ze kan 5 talen spreken, dus Engels, Nederlands, Duits, Zwitsers en Russisch. Hartstikke idee. Ja, ze heeft van Russische moeder. Ja. Hey, en was dat niet enorm vermoeiend voor dich? 2 weken dan, waarin ze heel veel gedaan heeft, ook met Vita. Nee, dat op zich van, want ze kent voor dan alles al hier, hè, dat is, scheelt wel. Want eerst vroeger was dat, ik koos ik nog wel een gende luier verschoenen of dat ging nog niet. En dan moest ik altijd iemand erbij halen. Ja. Of, ja. Dat is een goed verschil, ja. Hey, ik zie dat ze ook in de beuk zit. Ja, ik kan wel lezen, maar ik lees 2 bladzijden per dag. Ja, Vanwege mijn korte termijn geheugen. en daarom vroeg ik ook, is zo'n bezoek van 2 weken dan niet enorm vermoeiend voor dich met allemaal prikkels? Het is heel vermoeiend, want ik heb me ook laten wegbrengen met Vita, wat die hebben ze mee een kameraad mee naar Düsseldorf gebracht. Want als ik alleen met de wagen ga, dat heb ik 1 keer gedaan, dan is het, ik kan er nog rijden naar Düsseldorf, dat is geen probleem, dat is, de afstand is goed te doen. Maar de prikkels allemaal, want dan moet ik de wagen er wegzetten en dan moet ik je later, want dan heb ik een foto gemaakt, opzoeken allemaal en dan is voor mij, dan gaat het bij mij boven in de kaas rijden. Maar dus is 2 bladzijden per dag. Ja. Maar dan blijft het ook hangen? Daar blijft het hangen, ja. Ja? Als ik dan rustig lees, want ik heb ook een apparaatje waar ik cd's in doe. En dan doe ik dat hier langzaam laten afspelen. En dan praat die vrouw, en liever een vrouw dan een kerel, wat wel, die klinken rustiger. En is het al dringende stem. En dan doe ik dat afspelen zo en dan gaat dat hier langzaam. Oké. Ja. Dus aan veel dingen is een mouw te passen. Ja. Ook met, zeg maar met werk daar. Even kijken hier naar de keuken. Ik ga je als een borstel hier voor de glaas af te doen. Ik weet niet of je wat hebt. Ik moet trouwens zeggen, die sloeven stond ik perfect. Ja? Ja, zeker als dat vergelijkt met een t-shirt en, Ja. en de Ik heb altijd een ding aan, een sloffen altijd naar binnen toe, alsof geen zak of wat, of geen bloed te veulen of wat allemaal. Oké. Maar hier ga ik eerst zo'n borstel in zitten om mijn glazen af te doen. En ik heb ook de kraan. Dan gaat deze kant open. En normaal gaat de andere kant open. Dat is vanwege de met mijn heren. Dat gaat makkelijker, want anders moet ik trekken. En dat is voor mij best wel moeilijk allemaal. En ik heb ook een vaatwasser hier. ook vanwege de beweging die ze Ja. dan moest maken met de nerm. Ja. Ah, door hebben ze die een scooter opgeborgen. Ik heb daar mijn scooter gestaan.
zal hem even eruit halen, want dat is hier een mooie. Is dat nog dezelfde? Nee, dat is, Oh. dit is ook een... Net toen had ze een roze, of niet? Ja, weten jullie nog wel hè? Dat is ook een ZNIN. Dat is een Chinees scooter. Ja, en dan heb ik laatst gekocht in, waar was dat? Dan moet ik even denken. Ken je dat IVL hè? Ken. IVL. Hé, maar dan moest ik toch nog even zeggen wat het met allemaal die pupjes op de schutting en zo en in de vuurtuin is. Wat hestig met lammetjes en kabouters en... Ik weet niet, ik koop ze en dan doe ik ze met die erop plekken. Ik heb wel zo af en toe klachten van de buren, wat laten ze zeggen van, je wil er nog meer op zetten, maar ik kan er nog niks meer op zetten, dus het is vol. Het is kloor. Ja.